means you're laboring without rest. Wanneer een man arbeid heeft zonder resultaten, dan betekent dat u arbeid heeft zonder rust. Because result is also part of your rest. Omdat resultaten is ook een deel van uw rust. Satan steals our peace from us. Satan heeft onze vreugde gesteeld van ons. That we do not find rest. Zodat we geen rust kunnen vinden. Father, today I stand before your altar and I prophesy rest into my life. Vader, vandaag sta ik op het altaar en ik profeteer rust in mijn And I leven. prophesy rest into the life of anyone here willing to have rest in Jesus' Ik name. profeteer rust op iedereen die hier is in hun leven in Jezus' naam. Amen. Matthew 11 from verse 28 to 30. Matthäus 11 van vers 22 tot And 30. I want everybody in the church to read that thing. Ik wil dat iedereen van de kerk dit leest. Because as you read it, something will happen for you or to you in the spirit. Omdat wanneer u het leest, zal er iets gebeuren in uw geest. Matthew 11, 28 to Matthäus everybody. 11, 28. If you've not found it, say, Pastor, wait. Als je het nog niet gevonden hebt, zeg dan, pastor, wacht. Look, when it is time to study, when it is time to hear the word of God, Wanneer het tijd is om het woord van God te horen, take it serious because it is God that is speaking through the pastor, not the pastor speaking. neem het dan serieus, want het is God die door de pastoor spreekt en niet de pastoor. If you don't pay attention at the time of sermon, it means you're not listening to God. Als je er geen attentie naar schenkt, dan betekent dat u niet naar God luistert. Praise the Lord. Geloof de So Heer. I want everyone to be serious because God can address your case. Dus ik wil dat jullie serieus zijn, want God kan uw adres lokaliseren. The Bible says, in that days the God spoke to our fathers through the prophets, but now has spoken to us through His Son. Now I want to read what His Son said. Come unto me, all ye that. Can we take it again? 1, 2, 3, go. Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Let's stop there. Is anybody that is laboring here? Is er hier I don't know about you, yes, please. Ik weet niet over u, maar ik wel. Is there anybody that is of heavy laden? Heeft iemand die zwaar werk heeft? Pastor Mike is number 1. Pastor Mike is nummer 1. Oh. But the Lord Himself is inviting us. He said, come. Maar de Heer Hemzelf is inviteert ons. Hij zegt kom. Whenever God says come, the moment you obey, it begins to happen for you. Wanneer God zegt kom, dan moet u gehoorzaam zijn en komen. Want He het zal said iets to gebeuren. Peter, come. Peter walked on water. Hij zei tot Peter kom en hij wandelde op water. But when Peter became afraid, by the circumstances, Peter began to sink. Today, if you refuse to be afraid, you will not sink. Maar wanneer Peter bang werd, dan zonk hij. Dus wanneer vandaag u niet bang zal zijn, dan zal u het behouden. Come unto me, all ye. It means it's a general invitation. Now you can put your name. Come unto me. The Lord says, come unto me, Pastor Mike, De Heer zegt, kom tot mij and I will give you rest. en ik zal u rust geven. Is somebody ready to come to Him today? Is er iemand klaar om tot mij te komen? True rest only comes from God. Echte rust kan niet. You know, I was sitting down and just meditating on God, and I was imagining people that believe in other powers. I imagine because every power is subject to God, so why should I believe in other powers like I believe in God? Er waren sommige mensen die aan het zitten waren en ik keek ernaar en ik vroeg mij af waarom sommige mensen niet geloofden in de kracht van God. And God is the strongest of the strongest. En God is de sterkste van de sterkste. Why not I believe in Him? Waarom zullen we hem niet geloven? And I made up my mind that even human beings, I will not trust any human being. Ik heb mijn gedachten erop gezet dat ik een mens niet zal vertrouwen. I will only trust God. Ik zal alleen God vertrouwen. Because no matter how a human being is, as good as they are, they will still fail. Maybe not intentionally. Het maakt niet uit hoe het zal zijn. Ze kunnen u laten falen, zelfs al is de intentie daar niet. But they can still fail you. Maar ze kunnen u laten falen.
A person can love you so much, another person can talk so much evil in their head that the next minute they see you, they want to kill you. De persoon kan zoveel van u houden en een andere persoon kan zoveel tot u spreken, zelfs hij kan u doodmaken. So I rely on God alone to be my rest. Dus ik sta alleen op God om mijn rust te hebben. Let's look at people that received rest. Just 3 people that received Laten we rest. naar 3 mensen kijken die rust ontvangen hebben. God can give you rest from struggling in life. God kan u rust geven van een moeilijke leven. There was a man called Jacob in the Bible. Er was een man die Jacob noemde in de Bijbel. Jacob struggled and struggled and struggled and struggled. Everything he did, he became a laborer. Everything was taken from him. Jacob had moeilijkheden en alles werd van hem afgenomen. He became like a slave Hij werd een slaaf to his uncle. tot zijn onkel. But I want to tell you what happened. Maar ik wil u vertellen wat er gebeurde. One day, Op een dag, God came to Jacob. God is tot Jacob gekomen. And from that day, Jacob no longer labored in his life. En van dat dag is Jacob niet meer zo in door zijn leven From gegaan. that day, Jacob no longer struggled. Van dat dag is Jacob niet meer beginnen worstelen. Tell your neighbor, wake up so you don't struggle. Zeg tegen uw buurman, sta op en worstel Wake niet up meer. and receive rest today. Sta op en ontvang rust vandaag. In Jesus' name we pray. In Jezus' naam hebben wij gebeden. In Genesis 32, we found out that God met Jacob and changed his name, In and he became what? Israel. hebben we uitgevonden dat God Jacob heeft gemaakt en hij kwam tot Israël. Hij werd Praise the Lord. Israël. Geloof de Heer. So it means that God can help me from struggle. Dus dat betekent dat God mij kan helpen van moeilijkheden. But you must believe it in your heart. Maar u moet het geloven vanuit uw hart. You must believe it in your soul. U moet het geloven in uw ziel. Me, I have made up my mind that I have walked away from poverty forever, whether it likes it or. Ik heb mijn gedachten erop gezet dat ik zal wegwandelen van armoede, wat het ook is. I don't know about you, Ik weet niet wat over u, but I have made up my mind maar ik heb mijn gedachten erop that as gezet far as Jehovah dat lives, zoveel als Jehovah leeft, that poverty is a curse, dat armoede een zaak is. and I am blessed. En ik ben gezegend. Therefore, I cannot live a life of a cursed one. Daarom kan ik niet een leven leiden van iemand die verliest. I prophesy the same for somebody here in the name of Jesus. Ik profeteer tot iemand hier in de naam van Jezus. Number 2, Nummer 2. God can give you rest from sickness. God kan u rust geven van een ziekte. There are people that are always sick. Er zijn mensen die altijd ziek zijn. One headache, one this, one that. This one finishes, another will come. That one finishes, another will come. Ze hebben hoofdpijn, de een heeft dit en de andere heeft dat. But I want to show you that God can give you rest. Maar ik wil u er zeker van stellen dat God u rust kan geven. I said this month is the 7th month, is the month of rest. Ik zeg deze maand is de 7e maand en is een maand van rust. There was a woman that did not have rest. Er was een vrouw die geen rust had. This woman is the woman we call the woman with the issue of blood in Luke. I think it's in Luke 8. Deze vrouw, we noemen haar de vrouw met het bloed. We denken dat het in Lucas is. She was so sick. Ze was zo ziek. They have tried everything. Ze hebben alles geprobeerd. She never had rest. Ze had nooit rust. The doctors have done all they can do. De dokters hebben alles gedaan wat ze konden doen. People now were laughing at her. En de mensen lachen nu met haar. In fact, the Bible didn't tell us her name. Zelfs de Bijbel heeft haar naam niet opgeschreven. Her sickness took over her name. Haar ziekte heeft haar naam We only overgenomen. call that the woman with the issue of. Zij is de vrouw met een probleem van bloed. May sickness never take your name in Jesus' name. Maar ziekte nooit uw naam nemen in Jezus' naam. When there Amen. came a day she met Jesus. Maar toen ze op de dag kwam dat ze Jezus... Jezus. I told somebody that if they come and tell me that Jesus is no longer the way to God, for me it's too late. Als er iemand zou vertellen tegen mij dat Jezus niet meer de weg is om naartoe te gaan, dan is het te laat. I have made up my mind. Ik heb mijn gedachten erop I gezet. have sold myself to it. Ik heb mijn ziel eraan gegeven, Because I see him walk every day. omdat ik zijn werk elke dag zie. And I have told Satan that no matter what you do, En ik heb verteld aan Satan, wat je ook zal doen, he cannot win. je zal niet winnen. And I am most determined En
En ik ben meer bestemd to cause damage to the kingdom of darkness. om vernieling aan te brengen tot de koninkrijk van donkerheid. And I'm not bothered about my life. En ik weet niet wat over mijn leven. At least I am 50, I have enjoyed. Zelfs ik ben 50 en ik heb vreugde. I'm not bothered about it. Het maakt me niet uit. My desire is that the kingdom of darkness will suffer Mijn verlangen is dat het koninkrijk van de duisternis zal lijden. by the reason of the preaching of the gospel of our Lord Jesus Christ. Bij de reden van de prediking van de gospel van onze Heer Jezus Christus. Hallelujah. Halleluja. You know, it's my pleasure when you see people who are bound and loose. People who are on their way to hell, they are converted to heaven. Het is mijn plezier om mensen die gebonden zijn, om ze terug te nemen, zodat ze niet naar de hel gaan, maar naar de hemel. And it will be paining Satan more. En het zal Satan nog meer pijn doen. And the more he tries to cause me wahala, the more I will praise the Lord. En de meer hoe Satan dit probeert, de meer wij halleluja zeggen tot de Heer. When Satan does one bad thing, I will get angry and I will sing another one. En wanneer Satan een deur zal sluiten, dan zal ik een andere weer open doen. Pain him the more. Pain him the more. Doe hem nog meer pijn. Satan. When he tries to do me as if Jesus said Jesus is bitter, it's not sweet. Wanneer ze zegt dat Jezus is bitter en niet zacht. I don't know how to talk. You know something I like my father? He's like a chess player. Wat ik hou van mijn vader, hij is He een speler. uses the move of Satan to promote you. Hij heeft gewikkeld van Satan om u te promotiveren. How many of you know how to play craft when we are growing Hoeveel up? van jullie weten dat jullie met schuiven kunnen spelen? When you want to deal with your enemy, you give him one to eat. Wanneer je naar uw vijand gaat, geef hem dan iets aan You give man that one. You give man that one. geven. He's rejoicing. Hij is I am winning. ik win. Then suddenly you go pam, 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 pam. En hij pakt ineens alles. Brothers and sisters, Broeders en zusters, God will always God zal altijd winnen. God gave this woman rest God zal ons rust geven. when she thought nothing was ever going to happen again. Hij zal de vrouw rust geven wanneer zij dat nodig heeft. Praise the Lord. Geloof de Heer. We must depopulate hell. Wij moeten de hel uitsluiten. I was in Sweden over the weekend for Solution Hour. Ik was in Zweden voor oplossing van het uur. Satan did everything to make sure I never got to Sweden. Satan heeft ervoor gezorgd dat sommige naties niet I naar missed Zweden this konden. flight, they delayed me here. And I told the guy I'm going, I said, I must get to this Ik night. weet dat ik naar Zweden moest gaan. In Zurich, I just, at the point I said, I have not even prayed, I just prayed. I said, Father, open the door now. Suddenly a woman came to me and she said, where's your ticket? I showed her. She went in to their office. They didn't want to answer me. Now, this particular woman went in, arranged everything, got me a boarding pass. That I was able to enter another flight. Now, Solution Hour was starting 8 o'clock. I arrived at the airport after 8. Ik was na 8 uur op het vliegveld. And I told the guy, I said, today I am going to do damage in the name of Jesus. En ik vertelde die man dat ik vernieling zal aanbrengen vandaag. God will give somebody rest in that nation. En God zal iemand rust geven in die natie. And when I got in around after 9, and I said, we must have Solution Hour. Ik kwam aan om na 9 uur. By the time I finished preaching, Bij de tijd toen ik gedaan was met prediken, guess who gave her life to Jesus? Christus gaf zijn leven tot Christus. A cousin of mine Een neef van mij, that lives in Sweden, dat leeft in Zweden, came to that meeting. kwam tot bij mijn bijeenkomst. This lady, Deze vrouw, staunch Catholic, een we katholiek, never want to hear anything about born again. ze wou niets horen over teruggeboren te worden. In fact, she calls me a shrine. She calls me Aros shrine. Ze noemde mij zelfs een altaar. She calls me shrine. Ze noemde mij een altaar. She does not want to do anything with me because I'm a preacher. Ze wou niets doen met mij omdat ik een priester was.
In fact, she used to say I'm a lost person, no? Lost. See, you're lost. Als ik was gewoon een verloren persoon voor haar. But only God carried her to that meeting that day. Maar alleen God heeft haar naar deze I think bijeenkomst maybe laten she had komen. come to laugh and mock me. Or maybe she had come to say, let me see that thing, I hear that. Ik dacht dat ze er mee kon lachen. I said, wait. Ik zei, wacht. They say the mouth that speaks bad. De mond die We goed speak zal spreken, zal goed spreken. You see? I said the time is going to come in this city. Ik zeg, de tijd zal komen in deze stad. Before you become the mayor of this city. Now, this I didn't say, I said it will happen. Before you become the mayor of this city, you have to come to my office and tell me Dan moet je naar you want to mij be. And if I don't say yes, you can never be. En als ik niet ja zal zeggen, dan zal je niets meer Because of Jesus. door Jezus. Anybody can quote me if you like, record it and put it on Facebook. Say, please do it. I said that Pastor Mike said, a time is going to come in this city. Nobody can be a mayor without paying homage. In deze stad. In the name of Jesus. Iedereen zal zijn in de naam That van they know Jezus. that Jesus reigns. Zodat ze weten dat Jezus regeert. When I finished preaching, I made an altar call. This Wanneer ik lady klaar was met came out. prediken, had ik een altaar gemaakt en kwam She ze came out uit. to answer an altar. Ze kwam uit en ze noemde het een altaarroeping. Hey! Come on! I said, Lord, if this is the only reason I went to Sweden, I am satisfied. Heer, als dit de enige reden is waarom ik naar Zweden moest komen, dan ben ik tevreden. And you know, as God works, and as I laid my hand on her, power of God came over her. Ik legde mijn hand op haar en de kracht van God kwam op haar. Tell your neighbor, I will have rest. Vertel uw buurman, heb rust. God gave that woman rest yesterday. En God heeft die vrouw rust gegeven gisteren. God will give somebody rest from poverty here in the name of Jesus. Iemand rust van armoede in de naam van Jezus. 1 Kings 17:14. Eerste Koningen 17. Tells me the story of a poor woman. 14, daar is een verhaal van een arme man. She was a widow. Ze was een weduwnaar. Weduwe. And she had her last food to eat. The En ze prophet had came haar and said, laatste give me your voedsel last te food eten. to eat. En iemand zei, geef mij uw laatste voedsel om te eten. The woman never knew God was setting her up for rest. De vrouw wist niet dat God haar had opgezet voor rust. She gave her only meal to the prophet to eat. Ze heeft haar enige maaltijd gegeven aan de profeet om te eten. And you know what happened? En ik weet wat er Who gebeurde. can tell me what happened? She had rest from hunger, from poverty, forever and Van honger, van armoede en voor altijd. hallelujah. Halleluja. I know Ik weet that God today in the name of Jesus dat God vandaag in de naam has van decided to Jezus give somebody rest. iemand verplicht heeft om rust te geven. But how can you have rest Maar hoe kan u rust hebben when you don't have Jesus? wanneer je Jezus niet hebt? How can your soul have rest Wanneer kan uw ziel rust hebben when you've not given your life to Jesus? als u niet uw leven aan Jezus hebt gegeven? You might have been coming to church for 10 years, U mag al 10 jaar naar de kerk komen, but the truth is that you've not really given your life to Jesus. maar de waarheid is dat u uw leven nog niet aan And Christus that is hebt. why you don't have rest. En dat is waarom u geen rust hebt. Today, I want to give somebody an opportunity Vandaag wil ik iemand de gelegenheid geven to give your life proper to Jesus today. om uw leven aan Christus te geven, schoon, That you begin to have rest. zodat u rust kan hebben. If you're here, you really want to give your life to Jesus, please come. I want to pray with you. Als u hier bent en u wil uw leven aan Christus geven, alsjeblieft kom dan uit. I don't care whether you are in fact, whether you're a pastor. The pastors are not born again. Het maakt niet uit of u een pastoor bent. Er zijn zelfs How many of you pastoors die know nog that? niet opnieuw geboren zijn. Hoeveel van jullie How many weten of you dat? know that? I don't care about your position in church. Het maakt me niet uit wat uw positie is in de kerk. If you know that deep inside you're not too sure, Als come u niet please today. zeker bent, alsjeblieft kom dan vandaag. God wants to give you rest. God zal u rust willen geven. And I know what I'm talking about. En ik weet waarover ik spreek. Please come if you want to come. Alsjeblieft kom als u wil. Because God wants to give you rest. Want God wil u rust geven. By the count of 5,
We kunnen tot 5 gaan. After 5, I will close the door. En na 5 zal ik de deur sluiten. And don't say that God did not warn you. En zeg niet dat God u niet gewaarschuwd heeft. Or when you be giving other people rest, when he comes to you, he will pass by because he knows that you're not fully. Wanneer u hier komt, zal hij u passeren, omdat hij weet dat je niet volledig bent. 1. Als u niet naar hier komt, When you see me count number like this, it means that the Lord has told me something and I want to be sure. God will not hold it against me that they give the person enough time. als u me zo ziet tellen, dan wilt God mij iets laten zien. Number 2. Don't be ashamed. Number 3. Let the door not close Laat de deur niet sluiten, before it's too late. voor het te laat is. Number 4. In heaven they'll be counting that they'll say, do you remember that number pastor was counting? In de hemel zullen ze het herinneren. Weet je nog dat pastor aan het tellen was? Those of you that will be traveling Diegenen van jullie die hebben gereisd deze maand, die gaan reizen op volgende maand. The Lord will take you safely. De Heer zal u veilig er naartoe brengen. And he will bring you back safely. En hij zal u veilig terugbrengen. I want to tell you something. Ik wil u iets vertellen. Never be afraid. Wees nooit bang. Because the covenant will keep you. Want het verbond zal u behouden. But you must be wise. Maar u moet wijs zijn. You do not trust everybody. U mag niet iedereen vertrouwen. Whether they're brothers or they're sisters. Of het nu broeders of zusters zijn. You must walk with caution. U moet werken met voorzichtigheid. I know why I'm telling you this. Ik weet waarom ik dit u vertel. But the covenant will keep you. Maar het verbond zal u behouden. And you will come back safely. En u zal veilig terugkomen. In Jesus' name we pray. In Jezus' naam hebben wij gebeden. Amen. Amen. May the face of God shine upon you. Mag het gezicht van God op u schijnen? May the favor of God rest upon you. Mag de gunst van God op u rusten? May God give all of you rest this Mag God iedereen van jullie rust geven? Rest from poverty. Rust van armoede. Rest from struggling. Rust van worsteling. Rest from sickness. Rust van ziekte. And may the joy of the Lord fill your En life. mag de vreugde van de Heer uw leven vullen. In Jesus' name we have In prayed. Jezus' naam hebben wij gebeden. May we say the U grace. mag de gratie zeggen. De gratie van de Heer Jezus Christus en de liefde van God en de zoete gemeenschap zal met ons zijn, nu en voor altijd. Amen. Zeker, goedheid en genade zal met ons blijven, alle dagen van ons leven, en wij zullen verblijven in het huis van de God, voor altijd en altijd in Jezus' naam. Amen. May you go and it is well.